Let's go to Ecclesiastes 3 verse 11. Laten we gaan naar Klaagliederen 3 vers 11. Prediker, sorry. It says he has made everything beautiful in its time. En daar staat, God heeft alles mooi gemaakt en een plaats in de tijd gegeven. Also he has put eternity in their hearts. En ook heeft hij de eeuwigheid in hun harten geplaatst. Except that no one can find out the work that God does from the beginning to the end. Behalve dat niemand kan ontdekken wat het werk is dat God doet van het begin tot het eind. And that's our problem, isn't it? Dat is ons probleem, toch? That we cannot comprehend the work of God from the beginning to the end. Dat wij het werk van God niet van het begin tot het eind goed kunnen begrijpen. We fail to understand how he works. Het lukt ons niet om te begrijpen hoe hij werkt. And let me say to you this. En ik wil het volgende zeggen. Especially in the beginning state. Vooral in het begin van iets. Especially in the beginning stage. Vooral in het begin van iets. Because the beginning can totally different than the end. Want het begin kan zoveel anders zijn dan het eind. I think the last time I was here, I showed to you if you want to have a tree, an orange tree, Volgens mij de vorige keer dat ik hier was over een sinaasappelboom. Some of you still remember. Wie herinnert zich dat nog? It's good on you. But that's the end. Maar dat is het eind. That's what we want. Dat is wat we uiteindelijk willen zien. Die sinaasappelboom. That's the end. Het eindplaatje dat we. That's what you want, what you will get if you persistence. En dat is wat je zult krijgen uiteindelijk als je volhoudend bent. If you don't give up. Als je niet opgeeft. But in the beginning stage. Maar in het begin. It comes in the forms of a very little seed. Komt het altijd in de vorm van een heel klein zaadje. So the beginning stage is not familiar to us. Dus het begin is niet iets wat ons bekend is. We all want the end stage. We willen allemaal dat eind, willen we allemaal bereiken. But we need to trust him. Maar we moeten God vertrouwen. That he is good. Dat hij goed is. That when he started with you. Dat wanneer hij startte met jou. He started in a very unfamiliar way. Dat hij begon op een heel onbekende manier. And this rich young ruler will never know how his life could have turned out. En deze rijke jongeling uiteindelijk heeft nooit ontdekt hoe zijn leven eruit had kunnen zien. If he obeyed the instruction to sell all his belongings and follow Jesus. Als hij Jezus gehoorzaam was geweest en wel alles had verkocht en hem had gevolgd. Had he obeyed his Jesus instruction? Had hij Jezus zijn instructie wel gevolgd? And not give up? Niet had opgegeven? He would have seen the goodness of God. Dan had hij at the end. De goedheid van God kunnen zien aan het eind daarvan. Just like Job. Net als Job. If you're familiar with his story. Als je zijn verhaal kent. And what happened to him. En wat hem overkwam. In James chapter 5 verse 11. En Jacobus 5 vers 11. The Bible says we give great honor to those who endure under suffering. En er staat wij degene die stand hielden tot het eind, prijzen we gelukkig. For instance, you know about Job, a man with great endurance. U hebt gehoord hoe standvastig Job was. You can see how the Lord was kind to him at the end. En u weet welke uitkomst de Heer gaf aan het eind. Do you have it also in your Bible? Yeah. Pretty much. Okay. You can see how the Lord was kind to him at the end. En in het Engels staat dat je kunt zien hoe de Heer goed voor hem was aan het eind. For the Lord is full of tenderness and mercy. Want God is vol met vriendelijkheid en genade. And the good thing with Job is that he endured until the end. And look what he has said. En het mooie van Job is dat als hij hield vol tot het eind en kijk wat er uiteindelijk voor hem was. And this is what he said at the end. Job 42 verse 5 to 6. En aan het eind in Job 42 vers 5 en 6. He said, I had only heard about you before. Daar staat ik had eerder had ik slechts over u gehoord. But now. Maar nu. I have seen you with my own eyes. Heb ik u met eigen ogen aanschouwd. I had only heard about you before. Ik had slechts over u gehoord. It means I didn't have any relationship with you before. Oftewel, ik had nog geen relatie met u. I just heard voorheen. About you. Ik heb alleen erover gehoord. But now. Maar nu. But now. Maar nu. I see you with my own eyes. Heb ik u met eigen ogen aanschouwd. And then this is what he said. En dit is wat Job zegt. I take back. En daarom. Everything I said. Neem ik alles terug. Herroep ik al mijn woorden. I sit in dust and ashes. To show my repentance. En buig ik mij zoals ik hier in het stof en het vuil zit. Obviously, he said something wrong about God before. Duidelijk, hij had iets fout gezegd over God voorheen.
He didn't understand God before. Hij begreep God niet echt voor hem. He just heard about him before. Had over hem gehoord. And he responds with the wrong words about God. En hij had hier de verkeerde woorden gereageerd. But now God. He repented. En nu heeft hij zich bekeerd. He took back all the things that he had said. En hij nam die dingen terug die hij had gezegd. Because the Lord is good to him. Omdat de Heer goed voor hem is. Job 42 verse 10, it says. In Job 42 vers 10. When Job prayed for his friend, the Lord restored his fortune. In fact, the Lord gave him twice as much as before. Nadat Job voor zijn vrienden had gebeden, bracht de Heer in één keer in het lot van Job. En hij gaf hem het dubbele van wat hij eerder bezat. And I love verse 16 to 17. It says, Job lived 140 years after that, living to see four generations of his children and grandchildren. Then he died. Listen to this English translation. An old man who had lived a long, full life. En hierna leefde Job Halleluja. Nog 140 jaar. En hij zag zijn kinderen en de kinderen van zijn kinderen opgroeien tot in de vierde generatie. En toen stierf Job oud en hij leefde hij was verzadigd van het leven. Job might not understand the process in the beginning. Job begreep het proces in het begin niet. He was unfamiliar with the start. Hij was niet bekend met zo'n vorm van start. But he endured until the end. Maar hij hield vol tot in het eind. And it takes faith to be able to do that. Het vroeg veel geloof van hem om dat keep te doen. Keep on believing even though you don't understand. Blijf geloven ook al begrijp je het niet. You believe that he is good. Je gelooft dat hij goed and is. That he will make everything beautiful in its time. En dat hij alles mooi zal maken wanneer de tijd daarvoor is. And as a result, he lived a long, full life. En dan staat in de Bijbel, hij leefde een lang, vol leven. He has tasted and seen the goodness of God. Hij had geproefd en gezien de goedheid van God. Psalm 119, verse 68 says. Psalm 119, vers 68 zegt. You are good. U bent goed. And do good. En u doet goed. Teach me your status. Onderwijs mij in uw wetten. God is good. God is and can goed. Only do good. En hij kan alleen maar goed doen. Good is inherent in God's character. Goed is het zit gebakken in zijn karakter. It is his nature. Het is wie hij is. Now, for the rest of the time that I have, I'm going to tell you about the story of Joseph. En over de komende minuten wil ik je meenemen in het verhaal van Jozef. I guess you all know about the story. Misschien, waarschijnlijk ken je het verhaal wel. Joseph was Jacob's favorite son. Jozef was Jacob's favoriete zoon. His brothers hate Joseph because their father loved him and more than the rest of them. En zijn broers hielden niet van hem, ze haatten hem omdat zijn vader meer van Jozef hield dan van de anderen. It's not a good sign of parenting anyway. Dat is niet echt een heel goed voorbeeld van ouderschap. But that's what happened. Maar dat gebeurde toen. Joseph had two dreams. Hij had twee dromen. And he shared it to his father and the brothers. Hij deelde dat met zijn vader en met zijn broers. And his brothers got more jealous and tried to kill him. En zijn broers werden meer jaloers en ze probeerden hem te vermoorden. Cut the long story short, finally they sold Joseph and Joseph ended up in Egypt. En uiteindelijk, lang verhaal kort, ze verkochten Jozef en hij eindigde als slaaf in Egypte. Then he was sold again. En hij werd opnieuw verkocht. This time to Potiphar. Dit keer aan Potiphar. The captain of the guard of Pharaoh, the king of Egypt. Dat was een kapitein in het leger van de farao. Can you imagine what Joseph must have felt after everything that was happening to him? Kun je je voorstellen wat Joseph gevoeld moet hebben na al die dingen die hem overkomen waren? And not only that, Joseph was then put to prison by Potiphar's wife, by Potiphar's because of his wife. En niet alleen dat, hij werd uiteindelijk in de gevangenis gegooid vanwege Potiphar's vrouw. The wife accused him of fooling around with her. De vrouw die hem beschuldigde van met haar aanrommelen. Remember, since the moment he got dreams from God. Onthoud goed, sinds het moment dat hij de dromen van God kreeg. Since the moment he had dreams from God. Sinds het moment dat hij die dromen van God kreeg. If you have a graphic. Als je een grafiek zou maken, you will see that his life is going down. Zie je dat het allemaal richting beneden gaat. From the moment he had vision from God, vanaf het moment dat hij die droom en die visie van God had ontvangen, his life is going down. Ging de curve naar beneden. In our eyes. In onze ogen. In human eyes. In menselijke ogen. According to us. Als wij dat zouden beschrijven. Because nothing good happening to him since then. Leek het dat er niets goed hem overkwam. And then not only that. En niet alleen dat. While in prison. Toen hij in de gevangenis was. He was interpreting
dreams for a friend. Beschreef hij, verklaarde hij dromen voor een vriend. Hoping that that friend gonna help him when he get out. En natuurlijk hopend dat die vriend hem zou helpen wanneer hij weer vrij zou komen. But when the friends get out, maar toen he forgot vriend about naar buiten him. Liep, vergat hij Jozef. And then Joseph have to wait for another 2 years. En toen moest Jozef nog 2 jaar langer wachten. And then he has the time comes for him to interpret Pharaoh's dream. En vervolgens kwam er een moment dat hij de droom van Farao moest uitleggen. And then he was able to interpret the king's dream. En hij was in staat om die droom uit te leggen. And from that moment on. En vanaf dat moment. His life is turned around. Veranderde zijn leven compleet. Start to going up. En de curve begon omhoog te gaan. He's put in charge of all Egypt by Pharaoh. Hij werd verantwoordelijk voor heel Egypte. Genesis chapter 41 verse 46. In Genesis 41 vers 46. He was 30 years old when he began serving in the court of Pharaoh, the king of Egypt. Was hij 30 jaar oud toen hij begon te dienen aan het hof van de farao? He was 17 years old when his brother sold him. Hij was 17 jaar oud toen zijn broers hem verkochten. Now he was 30 years old. En nu was hij 30 jaar oud. It took him 13 years from the moment he was sold to become the second man in command. Het kostte hem dus 13 jaar van het moment dat hij verkocht werd totdat hij uiteindelijk de onderkoning was. And then the story goes after 7 years of plenty. En dan staat er, na 7 jaar van overvloed, came the beginning of 7 years of famine. Begonnen 7 jaar van hongersnood. And then the famine brought Joseph's brothers to Egypt to buy grain. En de hongersnood bracht Jozefs broers naar Egypte om graan te kopen. To cut a long story short, Joseph asked the brother to bring Benjamin, his little brother, along next time they were coming to buy the grain. En Jozef vroeg aan zijn broers de volgende keer om zijn jongste broertje Benjamin mee te nemen de volgende keer and als ze weer graan kwamen halen. For your information, the brothers didn't know that the man that they were dealing with was Joseph. En voor je informatie, maar deze broers van Jozef wisten niet dat ze hier met Jozef te maken hadden. And now go to Genesis 45. En als we dan nu gaan naar Genesis 45. The time when Joseph revealed his own identity to all his brothers. Daar zie je dat Joseph zijn eigen identiteit laat zien. Because we broers. Will see something great in here. Want we ontdekken iets moois hier. Joseph could stand it no longer. Joseph kon het niet langer goed houden. There were many people in the room. He said to his attendants, "Out all of you." So he was alone with his brothers when he told them. En hij zei, laat iedereen weggaan, zodat er niemand bij was toen Jozef zijn broers vertelde wie hij was. Then he broke down and wept. En hij barstte in tranen and uit. And he wept so loudly, the Egyptians could hear him. And word of it quickly carried to Pharaoh's palace. En hij huilde zo luid dat de Egyptenaren het hoorden en dat het ook in het paleis van de farao te horen was. I'm Joseph, he said to all his brothers. En hij zei tegen zijn broers, ik ben het Jozef. Is the father still alive? Leeft mijn vader nog? But his brothers were speechless. Maar zijn broers waren niet in staat om antwoord te of geven. Of course, if you are the brother, you were speechless because you didn't expect that this is the brother that you did harm a long time ago. En uiteraard, als dit blijkt je broer te zijn waar je zo slecht mee om was gegaan, uiteraard ben je sprakeloos. They were stunned to realize that Joseph was standing there in front of them. En ze waren verlamd van schrik toen ze realiseerden dat dit Joseph was. But then, look at Joseph. He said, please come closer. En ze zeiden, Joseph zei, kom toch dichterbij. He is very nice to them. Come hij is closer. Aardig tegen ze. And then, so they came closer. Dus ze kwamen dichterbij. And he said again, I'm Joseph. En hij zei, ik ben Joseph. Time, he said, I'm Joseph. Ik ben Joseph. Your brother. Jullie broer. Whom you sold into slavery in Egypt. Die remember? Jullie verkocht hebben in de slavernij in Egypte, weet je nog? Remember that? Weet je dat toch? I'm him. I'm ik Joseph. Ben hier. Ik ben hier. Of course they all remember. Natuurlijk herinnerden zich dat. What an awkward moment. Moeilijk moment. And if you were the brothers. En als jij een van die broers was. How would you have felt at that time? Hoe had je je dan gevoeld? What would you go through your mind? Wat had je dan gedacht? Because you would probably want to express that you were sorry. En waarschijnlijk had je een bepaalde vorm van intense sorry willen uitdragen. Because now. Want nu. Joseph was in power. Was Joseph machtig? And he is able. En hij was in staat. To revenge. Om wraak te nemen. If he wants. Als hij dat had gewild.
So that's why they were trembled. They were afraid. En daarom waren ze zo bang. But Joseph tried to explain his renewed perspective. Maar Jozef probeerde zijn vernieuwde perspectief uit te leggen. About the whole situation. Over deze hele situatie. Vers 5. But don't be upset. Wees niet bang. And don't be angry with yourself. En maak jezelf geen verwijten, zei hij. For selling me to this place. Dat jullie mij verkocht hebben en dat ik hier ben terechtgekomen. How can he say that? Hoe kun je dat zeggen? Don't be upset with yourself. Verwijt jezelf niet. And then he said, it was God who sent me here ahead of you to preserve your life. En hij zegt hier, het was God die mij voor jullie uit heeft gestuurd om jullie levens te redden. The famine that has ravaged the land for 2 years will last 5 more years. En de hongersnood teistert het land al 2 jaar. En ook de komende 5 jaar zal er niet geploegd of geoogst worden. There will be neither plowing nor harvesting. Geen ploeg en geen geoogst. God has sent me ahead of you to keep you and your family alive to preserve many survivors. God heeft mij voor jullie uitgestuurd om jullie voor te bestaan op aarde veilig te stellen. Zo wilde God veel levens redden. Obviously, Joseph has seen his whole situation from different angle. Uiteraard ziet Joseph hier deze hele situatie uit een ander perspectief. His mind was renewed. Zijn denken was vernieuwd. He already came to the understanding and recognized God's hand over the whole situation. En hij kwam hier al tot het besef en herkende ook Gods hand over deze situatie. You need to know that God is eternal. Je moet je voorstellen, God is eeuwig. We sing that He is Alpha. Wij zingen, Hij is de Alpha. But also He is an Omega. Maar ook is Hij de Omega. Meaning that God can see the end from the beginning. Betekenend dat God het eind ook al van het begin kan zien. He can see the future from now. Hij kan de toekomst vanaf nu al zien. He is better than any of your GPS. Hij is beter dan welke GPS je ook gebruikt. He sees far beyond. Hij kijkt nog veel verder. He has prepared everything that you need for your future. Hij heeft alles voorbereid wat jij nodig hebt voor jouw toekomst. What you need to do is follow the process and trust him. Wat je moet doen is om het proces te volgen en God te vertrouwen. His plan is not to harm you. Zijn plan is niet om jou pijn te doen. But to give you great future. Maar om jou een mooie toekomst te geven. But it might come in a very unfamiliar way. Maar het kan misschien op een heel onbekende manier jou overkomen. The start might not be like what you want it to be. De start zou misschien niet zo zijn zoals jij hem verwacht. The beginning might not be like you want it to be. Het begin is misschien niet zoals jij wil dat het is. Genesis chapter 45 verse 8 says. In hoofdstuk 45 vers 8 staat. So it was God who sent me here, not you. Dus jullie hebben mij dus niet hierheen gestuurd, maar God. If your mind is not renewed, you cannot see it something like this. Als je niet vernieuwd is, dan zou je het anders zien. He said it 3 times already. Hij zei het al 3 keer, hè? 3 times already. 3 keer. Tried to convince his own brother who sold him to Egypt. Probeerde hij zijn eigen broers te overtuigen die hem verkocht hadden aan Egypte. If I may say. En als ik mag zeggen. He wanted to thank his brother for selling them here. For selling him here. Hij Egypt. He wants to thank his brother for selling him. Hij wilde zijn broers eigenlijk min of meer bedanken voor het verkopen van hem aan Egypte. Had you not sold me to Egypt? Als jullie mij niet hadden verkocht aan Egypte, I would not be Pharaoh's right hand man right now. Dan had ik nu niet de rechterhand van de farao geweest op dit moment. Thank you for this. Dank jullie wel, broers. You know what I mean? And he is the one who made me an advisor to Pharaoh, the manager of his entire palace and the governor of all Egypt. En door hem ben ik de belangrijkste raadsman van de farao geworden, de bestuurder van zijn hele hof en heerser over heel Egypte. And you can read the rest of it. En je kunt ook verder lezen natuurlijk. It took at least 22 years for Joseph and his brother to finally realize that they were in the plan of God. En het duurde minstens 22 jaar voor zowel Jozef als zijn broers om zich te realiseren dat zij op dat moment daar waren wat Gods plan was. And if they have the Bible like we have now. En als zij de Bijbel hadden gehad zoals wij die nu kunnen lezen. You need to know that they don't have the Bible. Je moet je voorstellen, zij konden dit niet van tevoren lezen. We have the Bible. Wij hebben de Bijbel. But if they have the Bible like we have now. Als zij de Bijbel hadden zoals wij die hebben. I'm 100% sure that they, especially Joseph, will quote Romans 8. 28. Dan weet ik zeker dat zij hadden geciteerd Romeinen 8 vers 28.
And we know that all things work together for good. Want we weten dat alle dingen uiteindelijk ten goede keren. To those who love God. Voor hen die van God houden. To those who are called according to His purpose. Voor hen die geroepen zijn naar zijn bestemming. No, I don't know about the that's interpretation. En ik weet niet hoe het precies in het Nederlands staat. But I love the Indonesian translation. Maar ik hou van de Indonesische vertaling. Because it says and we know now. Want er staat en wij weten nu. There is an addition in Indonesian translation. We know now. En er staat wij weten nu. We know now. Wij weten nu. Why now? Waarom nu? Because then we didn't understand. Omdat toen we dat nog niet begrepen. Then we didn't understand. Toen wisten we dat nog niet. We didn't understand in the beginning. Wij wisten het in het begin nog we niet. We didn't understand when it starts. We wisten in de start nog niet. But now. Maar nu. We understand. Begrijpen we het. Now we en see nu it. Zien we het. And just like Joseph. Net als Jozef. If we are faithful. Als wij trouw zijn. And don't give up. En niet opgeven. Keep our faith until the end. Ons trouw en ons geloof behouden we, tot het we eind. We will see God's glory. Dan zien we Gods glorie. We will see the victory. Dan zien we zijn overwinning. Then, en dan, when we look back, als we terugkijken at the beginning, naar het begin, we will say, dan zullen we zeggen, I get it now. Ik begrijp het nu. I get it now. Ik begrijp het nu. You didn't understand it at the beginning. Toen begrepen we het nog niet in het begin. But if you endured until the end. Maar als je volhoudt tot het eind. And then you look back. En dan terugkijkt. You will say. Dan zeg je. I get it now. Ik snap het nu. Thank God. Dank God. Thank you that that happened. Dank u dat dat gebeurde. Thank you that someone broke my heart. Dank u dat iemand mijn hart brak. Ooh, how about that? Oh, wat dacht je daarvan? Thank you that someone stabbed me at the back. Dank u dat iemand mij in mijn rug heeft gestoken. Thank God that I went bankrupt. Dank u dat ik failliet ben gegaan. Thank God that I got fired. Dank u Heer dat ik ontslagen was. That's the victory. Dat is die overwinning. No one can say that. Niemand kan dat zeggen. But with God, maar met God, He can turn that bad things that happen in your life then. He can turn it around. Met God kunnen we naar die dingen terugkijken in ons leven en zien dat het omgekeerd is. Into something glorious. In iets glorieus geworden. Into something majestic. Iets majestueus. So that you can be a great testimony for God. Zodat je een groot getuigenis mag zijn and voor you God. Can say, He made everything beautiful. En dat je kunt zeggen, Hij heeft in alles mooi time. Gemaakt in zijn ogen. But if you give up, maar als je opgeeft, you will not know. Dan zul je niet weten the end. Wat het eind uiteindelijk zou kunnen zijn. You miss dan mis je the goodness of God. De goedheid van God. You missed it. Dan mis je dat. Imagine if you can say to those who break your heart, thank you. Stel je voor dat je kunt zeggen tegen diegenen die je hart hebben gebroken, dank je wel. Actually, God was using you without you knowing it. Sterker nog, God, dank je wel, God gebruikte jou zonder dat jij het wist. To change the direction of my life. Om de koers van mijn leven te veranderen. Towards His goodness, richting zijn goedheid, His perfect will, zijn perfecte wil. And you, if you experience this yourself, als je dit zelf ervaart, if you taste the goodness of God, als je Gods goedheid ervaart, your level of trust, dan gaat jouw niveau van vertrouwen towards God, richting God, will goes deeper, dieper. And your perspective about God will change. En je perspectief over God verandert. You become more mature. Je wordt volwassener in life. In het leven. You begin to understand how God works. Je begint te begrijpen hoe God werkt. How all things work together hoe for good. Alle dingen voor het goede uiteindelijk today, omkeren. Today maybe you are in that situation. Vandaag ben jij misschien in die situatie. Where you don't understand. Waar jij het niet begrijpt. Why this is happening. Waarom dit gebeurt. Why this is happening. Waarom dit gebeurt. And if you ask me why. En als jij je afvraagt waarom. I don't know. Ik weet het niet. But this is what I know. Maar dit is wat ik weet. Don't give up. Geef niet op. God is good. God is goed. Keep on believing. Blijf geloven. Close your eyes. Sluit je ogen. Just taste it. Proef het. Have the guts. Heb de moed. To taste it. Om het te proeven. Because He is good. Want Hij is goed. It's time for you to develop your trust in God. Het is tijd voor jou om jouw vertrouwen in God te ontwikkelen. Let me close with this. En laten we afsluiten met het volgende. To be honest with you. Eerlijk gezegd. If God
would let me see everything that I had to go through from the beginning. Als God me had laten zien alle dingen waar ik doorheen moest gaan vanaf het begin. When I was about to build the church. Toen ik begon met het starten van de kerk. I would say no, thank you. Dan had ik gezegd nee, Heer, dank u wel. No, thank you. Nee, dank u wel. If I insist to see it first. Als ik had gewild en had erop gestaan om het eerst te willen zien. What I have to go through. Als ik had gezien waar ik doorheen had moeten gaan. I will not taste it. Dan had ik het nooit willen proeven. But if I didn't taste it, maar als ik het nooit had geproefd, I will miss so many beautiful things. Had ik zoveel mooie dingen gemist. I will not be here with you. Ik zou hier niet met jullie kunnen zijn. You will not know my name. Jullie hadden mijn naam nooit gekend. If I insist to open my eyes, want to make sure everything. Als ik erop had gestaan om eerst mijn ogen te willen openen en alles te had willen weten. I didn't have the guts to taste. Dan had ik niet de moed gehad om het uiteindelijk te gaan proeven. That's what David says. Dat is waarom David zegt. Taste it first. Proef het eerst. Taste it first. Proef het eerst. Just close your eyes. Sluit je ogen. Taste it first. Proef het eerst. How good it is. Hoe goed het is. And then when you see it. En daarna wanneer je het ziet. Wow. Wow. What is that? Wat is dat? This is good. Dat is Gods goedheid. You're not familiar with it. Je kent het alleen niet. But that's God. Maar dat is God. Because He want to take you to a great experience. Want Hij wil jou uiteindelijk meenemen in een heel bijzondere ervaring. To His goodness. Richting zijn goedheid. His mercy. Zijn genade. May this bless you. En ik hoop dat dit je zegent. That you will not give up. Dat je nooit zult opgeven. And He will make everything beautiful. En dat Hij alles mooi zal maken. In His time. Op zijn tijd. Amen. Amen. Thank you. Wow.